Nou, Harold Vermeegen, dank dat je dit interview wil doen. Ik hoop dat je daar aan het eind ook nog zo over denkt. Dat hoop ik ook, ja. Het leek mij heel interessant om jou te interviewen, omdat je zo mooi een combinatie maakt, volgens mij, tussen de neurobiologische psychiatrie en de psychotherapeutische psychiatrie. En juist op dat grensvlak, daar wil ik een aantal dingen over vragen. Maar tegelijkertijd heb je ook een aantal interessante onderwerpen, zoals dwang en zoals persoonlijkheidsstoornissen. Dus ik denk dat we een veelzijdig vraaggesprek kunnen hebben. Ik hoop het. Even kijken hoor, mijn eerste vraag stel ik bijna altijd. Wat was je oorspronkelijke overweging om psychiater te worden? Dat is eigenlijk toeval geweest. Ik deed het Amerikaanse co-schap bij de Menninger Foundation. Geen idee dat het een beroemd instituut was toen ik er naartoe ging, maar dat bleek zo te zijn. Daar, Kohut, Kernberg komen daar vandaan. Draagkracht, draaglastmodel. Dingen als borderline organisatie, dat zijn eigenlijk daar uitgevonden. Mm. En dat is een buitengewoon inspirerende omgeving. En eigenlijk is dat wat ik daar geleerd heb, is misschien nog wel steeds leidend voor hoe ik nu nog in het vak sta. Ja, ja. Oké. Okay. En ja, kan je dan meteen eens vertellen over je drijfveer in het vak? Wat is voor jou het leukste? Nou, eigenlijk datgene wat daar ook zo was. Kijk, wat aardig was, dat ik was co-assistent. En een co-assistent ben je in Nederland zijn voorkomen onderaan de ladder en bij het afvalputje, zeg maar. Maar daar was het anders. Daar zeiden ze van, nou weet je, je bent hier naartoe gekomen. Je hebt zoveel duizend kilometer gereisd. Blijkbaar wil je het vak leren en dat gaan we je ook leren. Okay. En wat ook heel grappig was, de Menninger Foundation lag in Kansas, dus in the middle of nowhere. Echt een de Bible Belt, waar we natuurlijk nu hier ook zitten. Omdat ze zo afgelegen waren, wilden ze juist graag mensen van allerlei culturen binnenhalen. Omdat, dat is interessant. Dus ze wisten eigenlijk meer van Nederland dan ik van mijn eigen land al wist. Echt indrukwekkend. Dus heel veel mensen van all over the world, zou je kunnen zeggen, die daar kwamen studeren voor een tijd. En dat vond ik juist ook het aantrekkelijke van het vak. De interactie tussen omgeving, cultuur, omgeving en de hardware van de patiënt. Ja. Dat vond ik wel heel spannend en nog steeds. Ja, want je hebt op een gegeven moment de keuze gemaakt ook voor meer de neurobiologische kant. Ja. Hoe kwam die keuze tot stand? Nou, ik was in de opleiding in AMC en dat was toen echt, zeg maar, een psychoanalytisch bolwerk. En ik had toen de tijd had ik het proefschrift van Hans den Boer gelezen en dat ging over SSRI's gebruik bij paniekstoornis. Ja. En nou, dat bleek effectief. En dat heb ik bij een patiënt die 20 jaar lang paniek had en even zoveel behandelaars gehad had, hadden toegepast. En inderdaad, binnen 4 weken was diegene van zijn paniekstoornis af. Ja. Toen presenteerde ik dat bij de staf. En de enige commentaar van de geheel analytische staf was dat het een overdrachtsgenezing was van mij. Ja. En het kon niet aan die pillen liggen. Nou ja, dat vond ik wel zo onacademisch en zo weinig inspirerend dat ik denk, nou, dan ga ik wel naar Utrecht toe, wat toen dat tijd de biologische psychiatrie was. Ja. En dat betekende ook meteen dat ik in de ban gedaan werd en geëxcommuniceerd. Ja. En een heleboel mensen niet meer met mij wilden spreken, want ik was in de rol van de vijand beland. Zo sterk zelfs. Zo sterk was dat toen dat tijd, ja. Nou, oké. Okay. En daar heb je ook je promotieonderzoek gedaan, hè? Naar neuropeptiden bij... Bij angst. Ja, bij angst, ja. Oké, okay. Inmiddels ben je A-opleider bij de GGZ Centraal, dat is hier in Ermelo. Hoe is je belangstelling voor dwangstoornissen ontstaan? Nou, ik denk dat het eigenlijk toeval was. Men was daar in Amsterdam, was men vooral bezig met paniekstoornis. En ja, soms is datgene wat je uitgevonden hebt eigenlijk zo succesvol dat je je eigen graf graaft. En daarmee bedoel ik dat... daar hadden ze, zeg maar, de SSRI's uitgevonden om die te gebruiken bij angst en met name bij paniekstoornis. En eigenlijk was dat zo succesvol dat we ook geen patiënten meer kregen voor onderzoek, omdat die gewoon allemaal beter werden. Ja. Dus toen hebben we iets anders moeten verzinnen en toen, nou ja, dat lag een beetje in de lijn. Hè. De dwangstoornis was toen dat tijd in ieder geval onderdeel van de angststoornissen. En we hadden het idee dat het... dwangstoornis meer echte psychiatrie was. Dus niet een neurotische stoornis, maar toch eigenlijk meer ook neurobiologisch interessant. Ja. En vandaar dat dat ook paste binnen Utrechtse omgeving. Ja,
Ja, en daar wat meer op doorpraten, zeg maar. Wat, ik herinner me nog, toen ik ook werkte op de afdeling angst- en dwangstoornissen, dat het was voor mij altijd een puzzel wat nou de essentie is van dwang. En ik kom daar niet helemaal uit, nog steeds eigenlijk niet. Misschien kan jij me wat meer nog toelichten. Maar wat maakt nou bijvoorbeeld dat zo'n intrusie iedere keer weer terugkomt? Dus je hebt net je handeling gedaan. Je hebt je handen gewassen of de deur gecontroleerd of je gebedje opgezegd. En daar is het alweer. Wat maakt nou dat intrusieve karakter? Dat mag ook neurobiologisch verklaard worden. Ja, nou kijk, allereerst is natuurlijk wat lastig is aan de dwang. Ik denk dat dwangstoornis, dat niet één stoornis is, dat het een verzameling is. De een gaat meer, zeg maar, gewetenskant op en dan heeft Freud gelijk. De andere is meer cognitie en dan zou je het meer richting de psychose zien. Dus het is niet, andere mensen die de hele tijd moeten onzekerheid hebben, moeten controleren. Daar zit ook iets verslavingskant aan. Hè? Sommige mensen zeggen dat ook. Ja, ik moet het wel heel erg vaak doen, maar het is ook wel lekker. Ja, sorry. Hè, dus het weliswaar één paraplu, maar ik denk dat het gewoon een aantal verschillende stoornissen zijn, eigenlijk. Okay. Ja. Dus daarom wordt het al lastig om daar dan een antwoord op te geven. Waarom die intrusie in stand blijft? Er is onder andere onderzoek naar gedaan om te kijken of het... het stopfenomeen, hè? Ik bedoel, kun je het zelf stoppen, dus onderdrukken van gedachten. Ja. En bij de ene is dat sterker dan bij de ander. Dus ik denk dat daar vooral zit, dat het de functie van stoppen, begrenzen, daar zit waarschijnlijk de dwang. En daar heb je, zeg maar, neurobiologisch gaat het dan over het directe en indirecte systeem. Thalamus, triatum, frontale cortex. Ja. Die twee moeten elkaar in stand houden. En als dat uit balans is, dan blijf je intrusies houden. Ja want responspreventie, dat is eigenlijk wat mij betreft de meest effectieve therapie. Dus dat mensen moeten op enig moment toch besluiten om te stoppen. Hetzij door cognitieve therapie, hetzij door dat de therapeut het zegt. Maar wat maakt nou dat dan eigenlijk ook die intrusie weggaat? Nou ja, omdat ik denk dat het herhalen van de controlehandeling eigenlijk meteen ook ervoor zorgt dat de volgende intrusie in stand komt. Dus je kan zeggen, als je het in verslavingsjargon zou gieten... je kunt een sigaret roken, waardoor je onttrekkingsverschijnselen kwijtraakt. Maar dat tegelijkertijd zorgt het ook weer dat de verslaving in stand blijft. Ja, het is het belonende karakter eigenlijk van het dwangen. Ja, het zit het belonende in, maar er zit ook iets, denk ik, los van de beloning in. Het feit dat net zoals de nicotine, verslaving geeft. Ja. Het stoppen van de roken van sigaretten lost niet meteen in eerste instantie de lust op. Nee. Hè, dus het gaat ook gelijkertijd. Dus het moet weer normaliseren. Ik denk dat het bij dwang eigenlijk ook zo is. Ja, precies. Ja, en ik heb ook wel experimenten gelezen waarbij eigenlijk het louter herhalen van een handeling de OCS ook wat kan opwekken. Ja, net zoals, weet je, dus het opnieuw checken betekent ook dat je observaties slechter worden. Hè? De onzekerheid van je observatie neemt toe door vaker te checken. Ja. Hè, dus dat stimuleert eigenlijk de intrusie. En is nou dwang dan meer impulsgedreven of meer angstgedreven? Of afhankelijk van de subtype? Dat is eigenlijk wat ik zei. Ik denk dus dat sommigen meer angstgedreven zijn en anderen meer impulsgedreven. Ja. Toch? En er zijn natuurlijk inderdaad ook verschillende gebieden bij betrokken in de hersenen. Precies. Zoals die amygdala, dat is meer dan het angstsysteem. Ja. Maar ook niet bij elke dwang. Ja. Nee. Oké. Okay. Even kijken, als we eens kijken naar die combinatie psychologische psychiatrie. Je hebt er ook een handboek over geschreven, of geredigeerd. En neurobiologische psychiatrie. Kunnen psychotherapeuten wat leren van de neurobiologie, van stoornissen? En zo, ja, wat?